Nou, het is best gek om zeg maar simmerkleding te passen in winter, in Christiet, zeg maar. Zaken tussen koffers zelf iets, ik vind dat zo cool. Je houdt echt van tanteprint, had er van zien. Zijn pisje? Of wie het niet grappen? Een pisje. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ja, ik ben dwaande met de koffers klaarzieken van de vakantie. We gaan vanwege dat ik met mijn 40 getrouwd ben en bijna 60 hier binnen dit jaar. Ik ga met de hele familie naar Gran Canaria. Ik had er echt super veel zin in. Ik moet zeggen, ik ben net heel goed in koffers pakken. Ik neem altijd eerst de volle mee. Ik weet net wat kiezen moet, dus ik vind het altijd heel lastig. Dus ik ga me voornemen om dit hier iets anders te doen. Ik heb wel weer mijn listje, maar wat ik, ik zie altijd zo'n listje online op van hey, wat moest mij nemen als het weer heen gaat, mij, liedse baby's, dat soort dingen. Dus dat listje die print ik wel even uit. Maar qua kleding, ik heb bedacht, ik zie je alle simmerkleding even op en ik pas het echt even terug, want net alles past meer, denk ik. Dus echt even specifiek zien hoeveel dagen ben we daar en wat doe ik ongeveer aan, dat ik net te volle mij heb. Dat is mijn streven. Zaken Ildo ben je naar Burgum, naar Opa en Beppe. Dus dat is wel even heel lekker, want ik maak nog wat dingetjes van het werk al meidje. Ik denk dat van de morgen nog even doen en dus even met die koffers bezig en misschien kriespul. Dus van mij heb ik weer eerst vol op een planning. Maar dat ga je dan, hè? Dan ben je bijna en van dingen van oh dit maak en dat. Nou ja, we zullen zien. Ik moet heel eerlijk wezen, ik ben wel een beetje geradbraakt. Die ben me natuurlijk een week eerder al van squallen. En ze ben echt hartstikke leeg weer beide. Maar ik merk wel echt dat ik een beetje op en leeg ben, zeg maar. Ik heb vooral heel veel zin om gewoon te sliepen en te Netflixen. Maar ik ben bang dat dat hem mute net wordt. Maar ik merk echt dat ik heel erg wurg ben. Zoals je weet, ik ben dus nou van de tweede week stappen met borstvoeding. Omdat ik wat afval weer en wat futloos weer. En dat ik hier eigenlijk nou stiekem wel een beetje hoopt. dat ik weer wat energie krijg zo. Maar we hadden ook heel veel bedijn hoor met die kriesclip en van alles en nog wat. Dus misschien ik wil dat ik aansnap op vakantie ben, dat ik echt lekker in de rust kom. Dus zei ze van, ik ben weer aan het opladen. Misschien is dat. Ik hoop het. Want anders zoek ik het wel een beetje zonde vinden dat ik stap in bij de borstvoeding. En dat helpt net. Ja, ik eet zo zoen mogelijk en ik probeer iets meer te eten. Ik eet op zich wel genoeg, volgens mij. Maar omdat ik dan heel de tijd nog met afval ben, ik denk dan mag ik toch wel wat extra eten. Dus dat houdt me wel een beetje bezig. Ik ga wel afpraten met Jelke, want die zei van Tiff, het gaat nou toch wel wat mal. Dus ik wil afpraten van mocht het na de vakantie nog zo wezen, dat is een beetje duizel geweest en wat futloos. En nog heel dit afvalt, wat net de bedoeling is. Dan toch misschien even langs de huisarts even bloed prikken of zo. Ik denk dat het echt van invloed best is dat we hier echt 8 weken lang alle wel echt ziek was binnen. Ik bedoel, dan was misschien te gauw ik weer helemaal 100% wezen. En zo werkt het natuurlijk net. Dus ik hoop dat ik wat opladen kan op vakantie. En dan ben ik gewoon lekker vrolijk dat je nog. Ik merk wel dat het echt op is. Dus het is wel lekker dat de bandjes voort ben. Het ben echt schatten. Maar heerlijk om even op mezelf en dan lekker even ompielen. Het is nou nog wat een troep. Kijk net heel goed op. Ik ga alles hier eerst wat achterwijs zocht een delmeteren. Dus ik word aan gauw bereid om te skiften en een beetje alvast wat inpakken. Maar dat komt ook lekker. Nou, ik neem je mute bij mij in de wurge chits, koffer, ziek, misschien kriest ben je hem al brek vlog. Herinner je bij mij via het net te abonneren en een belauwtoon kom heet. Ja, kost het niet. Dank. Oké, Jelke zien spul ik zo goed als klaar. Ik wil je nog even een trui bij, dit er in het vliegtuig. Dus dit worden de vliegtuigsetjes, zeg maar. En dit ben je klaar voor op vakantie. Dus dat past ik al je nog wel. Ik ga zelf je nog wat lezen. Dat maak even zien welke ik meeneem wat nog het beste past. Dit past sowieso wel. Dus ik ga heel veel skift. Deze bak is al spul wat ik meeneem zo, maar wat ik dus net doe. Goed zo, knap ja. Maar ik zal dit dus nog even passen. Even zien welk spiekerbroekje het beste past. Nou, het is best gek om zeg maar simmerkleding te passen in winter, in Christiet, zeg maar. Maar
Ja, dit is wel wat roender. Misschien dat ik hem nog even een keer in de wasmachine door aardig heat. Net te heat, maar iets heatere roos. Dat hij nog iets krimpt. Shirtjes passen eigenlijk alleen nog wel. Dus hier zie je het een iets hekje los. Die mag ik nog even naaien. Nou, dat ga ik straks even stekjes vers zetten. Alleen nog in de jumpsuit passen. Dat die nog past, denk ik wel. Die past echt. Ik vond het een van mijn favoriete items van het simmer. Gewoon zo'n pakje die is gewoon oerloos heen smitten kist. Dan hoef ik net een broekje en een shirtje, maar het is gewoon in geheel vet makkelijk. Dus dat is handig voor mij naar het stroom in het zwembad. Ik kan er zo even nog heen smitten. Dan zet ik de koffers van de band nog even checken. Ik hier al wel spul in een koffertjes die, maar ik maak nog even zien. Ja, ik ga nog steeds maar echt alles wat ik mij willen zoeken, ga ik erin terug. Maar ik maak even keuzes maken. Wat heb ik echt nodig? En misschien even het aantal dagen en het aantal setjes. Even zien dat ik nog wat eruit smieten kan. Dit zijn twee koffertjes hadden bij van Beppe Klaasje kregen. Dus daar kan de binnenkleding. Je kan Jelke en mijn kleding. En in deze koffer komt zowel van u's als van mijn zusjes. Dus die is echt net alleen van mij. Maar daar komen ja, steeds maar sleepzakken, hierspul, make-up, zwemband, doekmaskers die erbij hebben. Die komen in die grote koffer. Voor de rest hebben we dus al je gewoon handbagage die je net een koffer bijboekt, maar in je koffer voor echt die extra ding, zeg maar. Dus daar komt echt al extra troep in die gewoon onderin het vliegtuig kan. En voor de rest had iedereen gewoon een handbagagekoffer. Dat is meer dan genoeg, dat is 10 kilo. Anders neem ik nou meer spul mee, dat mag net. Dus ja, volgens mij mag ik het zo wel redden. Ik heb mijn eigen slippers net vinden. Jelke zien heb ik wel, maar alles is heel stoffig. Want ja, we zijn natuurlijk achter aan het verbouwen en lijkt dit. Dus ik maak even poetsen. Joepie. Maar ik denk, wat ben die dingen gries? Maar dat is stof. Valt ik mijn slacht aan natuurlijk. Zo. Dat is eigenlijk eerst mijn spul. Komt nog iets uit de was, maar dan ga ik in ieder geval dit in de koffer. Doe die eerst dicht. Zaakse koffer nog even gecheckt. Ik wil alleen nog de pyjama vieren. Dus die moet er nog bij. Nou, van die moet er passen. En voor de rest ga ik anders net eens mee. Ik ga zelfs nog wat waterzaken erin nemen, wat auto's en wat spultjes. Tadaa! Ik denk dat is nog wel leuk. En het past wel. Maximaal 10 kilo is handbagage, dus volgens mij moet het lukken. Zaken tussen koffer zelf iets. Ik vind dat zo cool. Je houdt echt van panterprint. Had ervan zien. Panter. Eens even zien. Zo dat zo rollen. Zo'n punt fjouwen. Toppie. Ik kan zelfs nog 2,5 kilo beerpaard. Nou, daar komen we net op deze kleren. Zo heel daar. Ik hier dus tacketjes erin dienen, maar wie had even nightchecked en als het goed is, binnen de tacketjes. Ik zit alleen nog een beetje in dubio. Wie zit eigenlijk in het vliegtuig? Is het dan lekker dat ze een tacketje dan oerhaat? Aan de andere kant denk ik dat ze daar echt wel in het vliegtuig misschien tacketjes had. Dus ik zit een beetje in dubio. Dit is no wol of net mijn nemen, maar zeg maar. Aan de andere kant denk ik van ja, als het past, dan neem ik hem mee. Dan gaat zij lekker haar eigen. En dit is dus handbagage, dus mocht ik echt een tacketje nodig hebben in het vliegtuig, dan kan ik hem hier uitpakken. Dus ik denk, ik wil even wegen. En als het past, dan vind ik het goed. Zo'n punt waar. Zo'n punt waar. No problems dus. Nou, dan neem ik het tacketje lekker maar. Ja, dan ben de kledingkoffers klaar. Dan zit ik nog even de zwembad en shampoo koffer in klaaien. Nou, dit is al even van het spul dat size van, hey, dat kan wel onder in het vliegtuig. Zwembandjes natuurlijk. Eerst is mij wel leeg. Dat scheelt een hele prutte. Ik denk dat ik net hier en wat shampoo spul had ik. Maar dan kan er nog makkelijk wat voor Ilse en Affinabie. Dan kan die ook al een shampoo en zwembandje bril en eventueel extra ding erin trouwen. Dus dat mag wel passen. Ik hier is Sam in het roze van het simmer. Maar die is helaas lekker. Boeken had er toen even in dit. Maar ik ken ze net heel best hoor. Wat struutjes? Struutjes. Kom al even. Zijn pisje? Kom maar. Of wie een liet grapje. Mijn pisje. Ja, dat dacht ik al.
werd krijg wekken, dan moet er eigenlijk altijd wel een pisje. En als ik dan net foto doe, dan heb ik een plasje in de hoes. Dus het is dan vaak mijn eigen schuld. Maar ik zeg het nou op dit. Nou, dit past makkelijk. Yes! En door. Ja, ik heb dus best wel droegig hier. Dus ik broek net samen alles. Ik ga nu echt een product van het bevalt me heel best. Dat is eigenlijk voor afro-kapsels. Maar ik ga echt, ja, en als ik dat broek, dan wordt het net vet. Maar het is echt net dat het heel erg ploezig en droeg is. Dus dat wil ik wel heel graag mij gaan. Ik ben dat wel heel graag de verpakking, dus ik ga van die minis. En dan merk je want het liep het al hier ook hoor. Dus dan scrap dat daar mooi op. Dus dat hier kan ik ook niet nog wel op. Dat zijn we weer mooi in. En ik mag als je hier dan benauwen ha. Ik ga best een bosje hier natuurlijk. Nou ja, die zult zien. Ik ga 2 setjes hebben. Zo. Nou jongen. Deze is niet dicht. En dan zei dat je de zusjes dat hun spul inbrengen kunnen. Dan gaan de kaartjes er al aan. Van alle koffers. En dan ook het wel. Ik zal nog even wat filmpjes op zaken zien. Tablet downloaden. Dat doe ik aan lekker op de bank. En dan doe ik direct de fotjes op heen. Even in het chill. De bandjes ben nog net thuis. Dus ik kan er nog direct van genieten. De wasmachine draait nog. Had die kleren dus ook nog even een tweede ronde. Maar nou jongens, hoe doe je hem dat op als je hem op vakantie gaat? Ga je hem echt altijd fiestevolle mij? Of ga je hem daar helemaal geen last van? Het lijkt het om niet, dat ken ik. Of nou ja, ga je hem echt een listje die we afvinken kunnen? Of doe je maar wat? Ik ben altijd wel van mening als hij een paspoort maar bij die haast en de beurs. Komt ze een heel lijn. Dan kun je altijd nog wat keertje daar en dan kun je altijd zeggen, dit ben ik. Dus dat is het belangrijkste. Maar ik vind het altijd heel lastig. Wat neemt ze wel mij? En vooral met Ben. Ik bedoel, van die zelf, weer redden is gauw. Maar die Ben, oh god, je hak alles op in. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chill op te downloaden voor op je tablet als telefoon. Night shit vlog. Hey ho!